Langzaam maar zeker raken we een beetje gewend aan de 1,5 meter samenleving. Maar er gebeurde natuurlijk afgelopen week meer in Zeeland. Kijk mee naar ons weekoverzicht van het Zeeuwse nieuws. Maandag geen grote feesten met hossende massa's. Koningsdag in coronatijd ging net even anders. Hier in Goes met stille straten en een lege markt. Maar om 10 uur werd die rust ruw verstoord door gitarist Luc Oggel, die vanaf de tv-toren in Goes Koningsdag aftrapte met het Wilhelmus. Oggel speelde op de tv-toren zijn versie van het Wilhelmus. Van de stichting Sticht Licht, die de Abbade in Goes organiseerde, had Oggel de vrije hand gekregen. Dat was ook een beetje de opdracht. Het mocht gieren, was de letterlijke zin die ik te horen kreeg. Nou ja, dat moet je tegen een rockgitarist maar 1 keer zeggen en dan weet hij genoeg. En ja, dit is helemaal mijn stijl, dus ik vind het ook leuk om zo'n bekende melodie enerzijds toch herkenbaar te houden, maar anderzijds ook mijn eigen draai aan te geven. Want ja, ik speel natuurlijk een bepaalde stijl en, ja, en dat voelt dan helemaal goed. In heel het land werd op dat moment het volkslied gespeeld op initiatief van het Concertgebouworkest, dat op deze manier toch samen wilde stilstaan bij Koningsdag. Wat Oggel betreft het begin van een nieuwe traditie. Ja, wat mij betreft wel. Ik vind het, maar dan ook hier, hè. Dat zou wel een mooie traditie zijn om elk jaar hier vanaf de televisietoren een muzikant het Wilhelmus te laten spelen. Dat lijkt me op zich wel een mooi idee. In Domburg werd op een heel andere manier stilgestaan bij Koningsdag, vooral voor de kinderen. Omdat zij niet naar het feest konden komen, kwam het feest naar hen. En dat viel in de smaak bij jong en oud, merkte de organisatie. En nou, van applaus tot hele lieve kinderen die zwaaien, dansjes hebben we gedaan, ja, van alles. Heel positief. Toch heeft iedereen volgend jaar liever weer een ouderwetse Koningsdag. Maar waarschijnlijk staat Luc Oggel dan nog steeds op de tv-toren te spelen. In Koewacht werden ouderen van ouderenzorglocatie De Lange Akkers verrast met een bezoek van enkele alpaca's uit het plaatselijke Alpaca World. De dieren waren op bezoek en de ouderen konden het wel waarderen. Al had niet iedereen er oog voor. Na enige tijd gingen de dieren terug naar de boerderij. Een vorstelijke tomatensoep voor ruim 1100 Vlissingse ouderen, aangeboden door 11 horeca-ondernemers. Goedemorgen. Oh. Wij komen lekker een kopje soep brengen. Nou, je hebt het zo gedaan. Ja, we hebben het zo gedaan. Vriendelijk bedankt eigenlijk. Eet smakelijk alvast en fijne Koningsdag. Nou, fantastisch. Vlissingse ondernemers willen op deze Koningsdag de eenzame ouderen een steuntje in de rug geven. De 70-plussers zijn opgegeven door kinderen of kleinkinderen om te laten zien dat er aan ze gedacht wordt. Nou, we hadden wel echt wel een paar 100 verwacht. Want ja, een lekker bakje soep, wie wil het natuurlijk niet. Maar als we het hebben over 1143 stuks op ruim, ja, ik geloof 8500 adressen in de gemeente Vlissingen. Ja, dan mogen we toch wel zeggen dat de actie zeer geslaagd is. Een van de deelnemende ondernemers is Ralf Wiesner van een paviljoen aan de boulevard. Ondanks dat hij al 6 weken amper inkomsten heeft, moest hij niet lang nadenken om mee te doen. Om het zo met z'n allen te doen, ook met de toeleveranciers die gratis producten schenken. Ja, dan kan je eigenlijk zonder financieel al te veel erbij in te schieten, zeg maar, wel iets heel moois doen. En ja, dan doen we het heel erg graag. Dank u wel hoor. Nu Koningsdag binnen wordt gevierd, zijn de ouderen wat blij met hun bakje tomatensoep. Nou, dat is oranje. Helemaal hoor. Want ik zei nog, het wordt vast pomponsoep, maar dat is ook oranje. Dat is ook oranje. Zagerij Delta Farms in Cats breidt uit. De kwekerij heeft nu 15 vijvers en bouwt op dit moment aan 4 nieuwe. Wij zagen het afgelopen seizoen de vraag toenemen. En zo hebben we bedacht om nog uit te breiden. We hebben gewoon meer wormen nodig. De wormen gaan naar garnalenkwekerijen waar ze als voer worden gebruikt. Die kwekerijen bevinden zich vooral in landen rond de Evenaar. De vraag naar de wormen is groot, maar in deze tijd is het een hele uitdaging om ze daar te krijgen. Het transport wordt eigenlijk elke week, elke dag moeilijker om een product ergens te krijgen. Omdat er praktisch geen vluchten zijn? Omdat de vluchten er niet meer zijn en als ze er zijn heel duur zijn. Als de vraag nog verder toeneemt is de kwekerij voorbereid. Naast deze bakken is er nog plaats voor 9 nieuwe vijvers. Onder hele strikte voorwaarden een proef doen om toch weer een beetje bezoek toe te laten in verpleeghuizen.
Dat voorstel heeft minister Hugo de Jonge gedaan aan een adviesgroep van experts. Zij buigen zich daar volgende week over. Zeeuwse verpleeghuizen reageren voorzichtig. Is moeilijk. Ja. Soms is het moeilijk voor ons tweeën of voor iedereen een beetje meer allemaal. De emoties bij verzorgingshuis De Wieken in Zierikzee liepen hoog op toen op 20 maart deze en alle andere verzorgingshuizen hun deuren sloten voor bezoek. 6 weken zonder bezoek aan partner, vader of moeder zijn voorbij. En nu oppert minister Hugo de Jonge een voorzichtige versoepeling van de maatregel. Met de nadruk op voorzichtig. Want in 1/3 van de verpleeghuizen zijn coronabesmettingen vastgesteld. Een belangrijke voorwaarde voor de versoepeling is dat het aantal besmettingen op die locatie beperkt is gebleven. Het bezoek moet afgelegd worden in een afgesloten ruimte met maximaal 1 mantelzorger per bewoner, is het idee. 6 mei moet er meer duidelijk worden over de proef en welke verpleeghuizen eraan mee gaan doen. De fabriek helemaal stilleggen, dat doet Dow Chemical in Terneuzen liever niet, want dat zou veel te veel geld kosten. Maar open houden kan alleen als het werk wel helemaal veilig kan gebeuren. En dus heeft het bedrijf het ploegenrooster omgegooid. Al het kantoorpersoneel van Dow werkt vanwege het coronavirus thuis, maar op de fabriek gaat het werk gewoon door. De operators die in ploegen werken draaien nu 12-uursdiensten in plaats van een 8-urige werkdag. Het introduceren van die 12-uursroosters hebben we eigenlijk bewerkstelligd dat er dus 50% minder overdrachtsmomenten zijn tussen de ploegen onderling. Waardoor we dus eigenlijk de kans op onderlinge besmetting van de ploegen eigenlijk nog verder minimaliseren. En niet alleen het ploegenrooster is aangepast. We doen aan temperatuurscreening van de vrachtwagenchauffeurs. Daar zijn we vorige week mee begonnen. En we zijn van plan om dat binnenkort ook uit te breiden naar de rest van de mensen die hier naar onze site komen. Verschillende andere bedrijven in Zeeland die met een ploegensysteem werken, passen de roosters niet aan. Wel nemen ze andere maatregelen waardoor onderling contact zoveel mogelijk wordt beperkt. Op het strand bij Dishoek is gestart met de voorbereiding voor het opspuiten van nieuw zand. Eigenlijk zou dat pas volgend jaar gebeuren, maar bij metingen vorige maand bleek dat het strand door de stormen in februari nog maar net binnen de veiligheidsnormen valt. Was nodig, ja, we hebben het gezien. Wij sturen natuurlijk aan op waterveiligheid. Dat is de belangrijke spoor volgens het waterwet. Altijd leiden voor ons als waterschap. Maar voor recreatieve en economische doeleinden zeker ook belangrijk. En ik zeg altijd, iedere kuub zand op het strand is belangrijk en is goed voor Zeeland. De geplande suppletie van de andere getroffen stranden en duinen laat nog wel even op zich wachten. Die werkzaamheden staan nu gepland voor 2022. Het Rijk wil de positie van alle zeehavens verbeteren, inclusief Vlissingen en Terneuzen. Daardoor verliest Rotterdam zijn voorkeurspositie, meldt het Financiële Dagblad. Vanaf de jaren 80 kreeg vooral Rotterdam staatssteun. Maar minister Koren van Nieuwenhuizen vindt dat je ook naar andere havens moet kijken, zoals die in Zeeland. Het televisieprogramma Opsporing Verzocht liet dinsdagavond beelden zien van een man die mogelijk betrokken is bij de oplichting van een vrouw uit Terneuzen. De vrouw kreeg via WhatsApp een berichtje waarbij iemand zich voordeed als haar dochter en om geld vroeg. Op de beelden is een man te zien die €1000 pint vanaf de rekening waarop de vrouw het geld moest storten. De politie hoopt dat getuigen de man herkennen. De veiligheidsregio Zeeland heeft woensdag besloten op welke manier het toerisme in Zeeland weer op gang kan komen. Tweede woningen mogen weer worden betrokken, net als slaapstrandhuisjes, jachten en vaste standplaatsen op campings. Mits die allemaal hun eigen douche en wc hebben. U geeft de tweede woningen vrij, slaapstrandhuisjes, jachten. Maar qua hotels en vakantieparken, daar moet het op 15% blijven staan. Ja, maar dan moet je wel in de achtergrond weten dat de normale bezetting in de maand mei is gemiddeld 14%. En wij zeggen, u mag het bepaalde aantal halen. Dat is 35.000 plekken per dag. Dat is 10% van de bevolking van Zeeland. Maar dan gemiddeld. We halen de piek eruit. Dus niet in de weekenden. Dat is toch heel beperkt waar andere toeristische gebieden, zoals Drenthe, Friesland, Ameland, ja, volledig open zijn. Nee, dat is niet het geval. Want je moet ook rekenen, wat is de normale bezetting? De normale bezetting in mei is 14% gemiddeld. Maar haalt nu in Noord-Holland, in Limburg en in Drenthe en op de Veluwe 5 tot 10%. Dus wij denken, u vindt dat de VRZ toch de sector tegemoet komt en toch nu de regels versoepelt? Zijn we eruit gekomen met de sector en met de gemeenten. Dat is uniek.
Zij zijn het ermee eens en we hebben een model bedacht waar ze tevreden over zijn. U zult vast een individuele ondernemer zeggen van, dat ben ik het niet mee eens. Maar dit geldt vooralsnog maar voor de eerste 3 weken. We nemen elke week een nieuw besluit afhankelijk van hoe zit het met de zorg. De beslissing van de veiligheidsregio betekent dat Frank van Halst nog even geduld moet hebben. Maar hij is woensdag wel alvast begonnen met de opbouw van zijn daghokjes op het Banjaardstrand op Noord-Beveland. Hij verhuurt ruim 200 strandhuisjes en runt dit strandpaviljoen. 2020 is voor hem een rampjaar, want naast corona zijn bij de februaristormen een groot deel van de duinen weggeslagen. Ook dat betekent duizenden euro's extra uitgaven. Ja, het is eigenlijk klap na klap. En ja goed, we proberen maar een beetje, we blijven maar lachen, want wat moet je anders tenslotte. Maar het is wel best heftig, ja. Het gaat niet in je koude kleren zitten. Frank hoopt in ieder geval dat de strandhuisjes en het paviljoen weer snel gebruikt mogen worden. Al heeft hij met zijn bedrijf wel wat vet op de botten, de komende maanden worden cruciaal. We kunnen het hoofd nog boven water houden, maar goed, we hebben natuurlijk nog geen zekerheid over wanneer we weer open mogen en hoe lang het gaat duren. Des te langer het duurt, hoe moeilijker het wel gaat worden natuurlijk. De werkzaamheden aan de Westkade bij Sas van Gent kunnen snel beginnen. De vergunningen voor de herstelwerkzaamheden zijn rond. De Westkade is al sinds februari vorig jaar dicht, omdat de kade spontaan kan inzakken of verschuiven. Het centrum van Sas van Gent is daardoor slecht bereikbaar voor wegverkeer. Sasse ondernemers hebben daarvoor al meerdere keren de noodklok geluid. 11 jaar was hij burgemeester van Schouwen-Duiveland. Een periode met ups en downs voor Gerard Rabelink. Volgende week woensdag dan zwaait hij af als burgemeester. Voorlopig zonder afscheidsreceptie. Gerard Rabelink was 11 jaar burgemeester van Schouwen-Duiveland. In die tijd is het Watersnoodmuseum in Ouwerkerk een bijzondere plek voor hem geworden. 1953, watersnoodramp, maar ook mijn geboortejaar. Als je bij mensen komt die 60 of 65 jaar getrouwd zijn, dan hoor je voor de ramp en na de ramp. En 1 februari is altijd de herdenking hier en die heeft op mij altijd een bijzondere indruk achtergelaten. De mensen die er staan, altijd koud. En dan denk ik terug aan die tijd van 1953, hoe vreselijk dat geweest moet zijn. En toen is Schouwen-Duiveland enorm getroffen en dat dragen ze altijd nog met zich mee. Een bijzonder droevige gebeurtenis in de ambtsperiode van Rabelink was het familiedrama dat plaatsvond in Zierikzee in maart 2010. Dat is natuurlijk een zwarte bladzijde als bestuurder dat je dat meemaakt. 2 kinderen en een vader die zichzelf van het leven berooft. Dat is een vreselijke situatie geweest die ook altijd in mijn geheugen gegrift zal blijven. Rabelink weet sinds november dat hij lijdt aan de ziekte Parkinson. Maar van een rustige afscheidsperiode is geen sprake in deze coronatijd. Je merkt het wel dat je Parkinson hebt, maar de adrenaline is ook aanwezig. Dus ik denk even niet aan de ziekte, ik denk vooral nu aan het er zijn voor de burgers als burgemeester. Financieel gezien biedt het voorlopig nog geen enkel soelaas, maar toch zijn donderdag de meeste ondernemers in de recreatiesector in Zeeland blij met het nieuws van de veiligheidsregio Zeeland. Dat ze toch weer een heel klein beetje open mogen. Ja, heel blij. We hebben afgelopen periode gezien dat er geen enkele boeking is binnengekomen. En we zien nu sinds de aankondiging van afgelopen vrijdag dat we ineens weer wat boekingen erbij gaan krijgen. Dus mensen hebben er weer vertrouwen in. Mensen gaan daadwerkelijk boeken. En dat is voor ons van wezenlijk belang dat we in ieder geval voor de komende periode weer heel veel boekingen mogen ontvangen. De noodopvang van 350 asielzoekers in de Zeelandhallen in Goes gaat definitief niet door. Dat heeft het Centraal Orgaan Opvang Asielzoekers besloten. Oorspronkelijk was het de bedoeling dat asielzoekers tussen maart en oktober in de Zeelandhallen zouden verblijven. Maar dat werd door de coronacrisis opgeschort. De periode die nu nog overblijft vindt het COA te kort. Ook omdat er geen versoepeling van de coronamaatregelen voor dergelijke opvang in zicht is. Op een boerderij in Arnhemuiden is een 4-jarig kindje om het leven gekomen bij een ongeluk met een landbouwvoertuig. Wat er precies is gebeurd wordt nog onderzocht, maar de politie gaat uit van een noodlottig ongeval. De eerste arbeidsmigranten verhuisden gisteren naar dit nieuwe wooncomplex aan de Haarmanweg in Terneuzen. Het gebouw heeft 3 woonlagen en er kunnen 200 mensen terecht. Omwonenden protesteerden tegen de komst van de arbeidsmigranten, maar kregen van de gemeente ongelijk. Daarna is de buurt meer bij de plannen betrokken.
En dit zijn de 5 meest aansprekende Zeeuwse oorlogsfoto's waarmee Zeeland vertegenwoordigd wordt in de landelijke tentoonstelling De Tweede Wereldoorlog in 100 foto's. Op een oproep is massaal gereageerd. Zeeuwen doken in oude fotoboeken, maar ook de Zeeuwse archieven en de Zeeuwse beeldbank stuurde in. Achter veel foto's zit een aangrijpend verhaal. Zo toont deze 5e foto Belgische en Franse krijgsgevangenen die in 1940 door Axel worden gereden. De Duitsers verboden de Axelse bevolking deze gevangenen eten en drinken te geven. Maar deze foto toont dat de Axelaars waar mogelijk toch voedsel en drinken aan de hongerige krijgsgevangenen geven. Na 6 weken mochten afgelopen nacht weer toeristen overnachten in Zeeland. 15% van het totaal aantal plaatsen mag weer worden gebruikt. Maar ondernemers moeten dan wel alle gasten opgeven die blijven slapen, want zo kan de veiligheidsregio Zeeland de normen handhaven en controleren. De familie Vermeers uit Terneuzen is een van de eerste toeristen op strandcamping Groede. Na 6 weken opgesloten in hun appartementje hebben ze hun biezen gepakt om te vertrekken naar de staakcaravan. Heerlijk, lekker rustig, lekker buiten. Fantastisch. Sinds vanmiddag kunnen ondernemers het aantal gasten online registreren bij de veiligheidsregio. Zoals hier bij Huisjesverhuurcentrum Breskes. Het aanmelden is een voorwaarde om weer te verhuren. Het was even zoeken naar de juiste link, maar die hebben we gevonden. En we moeten per dag nou het aantal gasten opgeven. En vandaag helaas nog geen gasten. Bij het aanmelden ziet de ondernemer ook meteen hoeveel bedden hij mag verhuren. Voor Keimel betekent dat 125 van de normaal gesproken ruim 800 plekken. Dus we hopen wel dat de Nederlandse gast welkom. Deze periode dat er toch nog iets van omzet gegenereerd kan worden. Want ja, de kosten moeten toch gedekt worden. De familie Vermeers kan na weken aan de schoonmaak beginnen. En dit buitenverblijf wordt voor hun ook de komende weken hun nieuwe thuis. We hebben de appartement op slot gedraaid en ik hoef dat voorlopig niet meer te zien. De eerste toeristen zijn voor de sector weer een begin. Ze hopen dat er na mei weer een verruiming mogelijk is. En omdat het in deze coronatijden zo rustig is op straat, durven allerlei dieren naar de bewoonde wereld te komen. Zoals deze herten die 's avonds laat gewoon door het dorp Renesse heen lopen. De beelden zijn trouwens van de Dorpsraad in Renesse. En het zijn toch wel heel bijzondere beelden. En tot zover het weekoverzicht. Morgenochtend in Geloof in Zeeland weer een ecumenische kerkdienst. Dit keer vanuit de Odolphuskerk in Meliskerke. Onder leiding van predikant Nicolette Vlaming en kapelaan Jochem van Veldhoven. En de dienst begint om 9 uur en wordt daarna 's ochtends nog een aantal keer herhaald. Morgenmiddag om 12 en om 4 uur in Zeedok de laatste getuigen. Ooggetuigen van de Tweede Wereldoorlog. En dan is er om 6 uur weer een nieuwe Zeeland Nu. Heel graag tot dan en nog een fijne avond.